Okay, let's go. Part Volume 3, Augury of the Continent, 60 and 70 Century Renaissance Art, Volume 3. En gaan we even laten zien wat is de continenten destijds, de iconen, de mensen die daar woonden, lagen, als gerepresenteerd werden. En ik wil even weer American, Native of America, originally applied to the aboriginals or copper colored races found here by the Europeans, but now applied to the descendants of Europeans born in America, immigrants. Cognitive dissonance is de onaangename spanning die iemand ervaart bij tegenstrijdige overtuigingen, ideeën of opvattingen, of bij handelen in strijd met de eigen overtuiging. Native American, okay. This is now applied to the descendants of European, okay. Mongoloid is natuurlijk de Asian-achtige. Australoid is de Amerikaan. Xanthogroic is de Caucasian. Melanogroic is de Malay. Gaan we ook nog later op in. Africanoid is de Negroid. Okay, let's go. America originally applied to the aboriginals or copper colored races found here by the Europeans, but now applied to the descendants of Europeans born in America. Okay, the definition, allegory, definitie. A story, poem, or picture that can be interpreted to reveal a hidden meaning, typically a moral or political one. Pilgrims, okay, synonyms, parable, analogy, metaphor, symbol, emblem, story, tale, myth, legend, saga, fable, apologue. Okay, allegory, origin, figurative treatment of a mentioned subject under the guise of another similar to it in some way. Late 40th century from Old French allegory, from Latin allegoria, from Greek allegoria. Figurative language, description of one thing under the image of another. Literally as speaking about something else. From allos another different. Pirate beyond agorium, speak openly, speak in assembly, from agora, assembly, see agora. Oké, okay. Dus dit wil zeggen, er wordt gesproken worden, er wordt iets gezegd. Dus hier deze afbeeldingen, moet iets gezegd worden, dus het moet kloppen. De four continents, het was eerst, dachten ze dat het er drie waren. Was natuurlijk Afrika, Europa, Azië. Toen kwamen de vierde erbij, Amerika, en later is het nog iets uitgebreid. Is natuurlijk Australië, et cetera, ook al bijgekomen. Oké. Okay. Dus dit is echt puur gericht op de 16e en 17e eeuw. Hoe ze toen dachten. Hoe worden de continenten afgebeeld? Voor Lawrence French readers, Asia ended at our sea. The Mediterranean Europeans were only dimly aware of the Ural Mountains, which divided Europe from Asia in the eyes of the modern geographer, and which represented the geological suture between two fragmentary continents or cratons. Instead, the division between these continents in the European center picture was the Hellespont, which neatly separates Europe from Asia. From the European perspective, into the age of discovery, Asia began beyond the Hellespont with Asia Minor, where the Roman province of Asia had lain, and stretched away unimaginably exotic and distant place, the Orient. Africa, by contrast, occasionally wears elephant headdress. Africa, by contrast, occasionally wears elephant headdress and is accompanied by animals common to Africa, such as elephant, lion, the scorpion of the desert, sands, Cleopatra, asp, etc. These depictions come straight from Roman coins with personification of Roman province of Africa, a much smaller strip of Mediterranean coast. The abundance and fertility of Africa is symbolized in the cornucopia that she holds. Other personifications of Africa at the time depict her nude, symbolizing the Eurocentric perceptions of Africa as an uncivilized land, while some illustrations of Africa may depict her as white or light-skinned. It was also common to illustrate her with dog skin. Well,
Dus er wordt gezegd, dus het wordt vaak afgebeeld blank, maar het is ook wel eens afgebeeld als dark-skinned. Asia is seen by Europe as a continent of exotic spices, silk and the seed of religion. And the seed of religion wears rich clothing and carries a smoking censer. The continent's warm climate is represented by the red of flowers in her hair. A camel takes its ease beside her. America shows various American Indians, Aborigines, in a feathered headdress with bows and arrows, almost always dark-skinned. In other instances of American iconography, symbols meant to connote wilderness and tropical climate occasionally include animals entirely absent from America, such as the lion. Dus al deze dieren horen komen van het oudste land Amerika. Zoek maar op. Flora and fauna has images were often interchangeable between depictions of Africa and America during the 17th century. This is likely the case of the spite of North America's temperate climate because of the regions of America which had been explored first. Central and South America received most of the Europeans' attention in the early stages of the discovery of America. En dus alles gaat eigenlijk om de West-Indië. En dus deze... And it is these regions that possess a hot tropical climate that had already been associated with Africa. In addition, having an landscape, America was portrayed as a place of savagery with virtue of the people who inhabited it. As Claire Le Corbusier explains, America was usually envisioned as a rather fierce savage, only slightly removed in type from the medieval tradition of the wild man. Evidence of this dismemberment, such as disembodied heads, and addition to America's bows and arrows, and the lack of clothing, were all meant to connote savagery. Dus is puur afgebeeld om het beeld hier als savage aan te tonen aan de alledaagse Europese mens. Net als Sinterklaas hier is aangeduid natuurlijk om aan te duiden dat slavernij maar gewoon een grap was of zo. The Renaissance showed the Mayer River Earth Continents. Okay, let's dig it up. We zijn eentje vergeten, Europa. Asia is one of the three parts of the world. Dat is een beetje afgebeeld. Oké, let's go. Neuhausen, Breisgau, Hochschwarzenwald, St. Vincentius. Gelijk Amerika en Europa gelijk mogen beginnen met waarom ziet hij dus die afbeelding met bogen, veren, verder Amerika, Europa. Amerika, Europa, Europa, Afrika. Zie je hier? Afrika. En dus de originele Amerikaan is dus dit. En dit is dus de persoon die slaaf is gemaakt. En jij bent dus afstammeling van de Indiaan. Jij bent dus de Native American. En die informatie is dus zo niet verteld. En ook Nederland heeft gewoon de documenten. Kijk hier. Means image, lamp of God on the book with seven seals. Banner, propter nos et propter nostram salutem. Glorification of the Eucharist through the four continents. Inscription, omnis terra adoratete. Banner, the four evangelists. The four evangelists. Afrika, Europa, Afrika, Europa, Asia, Amerika. En ja, laat gewoon even tot je bezinken dat deze, dat Amerika gewoon zo wordt afgebeeld. Kijk ook gewoon hoe geciviliseerd, gewoon fucking schoenen heeft hij aan. En dan wel gewoon eerbetoon aan de natuur. En in deze tussen boeken ga je zien dat de originele Amerikaan gewoon ook rijk was en gewoon met eigen goud en eigen kleding en schilden en karikatuur. En dit is dan ook nog eens ver savage, zeg maar. Dit is ook nog eens zo gemaakt dat het lijkt of we savages waren, terwijl moet je nagaan hoe het echt eraan toe gaat, is gegaan Afrika. Afrika. Kijk hoe mooi. Het is toch typisch. Het is typisch Afrikaans. Zie je. Dat zie je. En
Deze. Ze wilden natuurlijk heel graag dat er één monogame God werd aanbeden, Amerika, Afrika naast elkaar. Kijk, hoe mooi. De één God wordt aanbeden. Maar dat kan natuurlijk niet. De Amerikanen begrepen, dus wij begrepen dat alles awa zat en niet dat er homage of hoeft het gedaan te worden aan bijvoorbeeld de god van de regen. Zoals er werd, overal werd een afgod aangedaan en dat begrepen wij hier. En die metal trip is ons opgelegd. Maar de Indiaan, jij bent, wij zijn de Indiaan. Vraag maar je opa, vraag maar je oma. Vraag maar je opa, zie je Afrika, Europa, Azië, Amerika. Het is toch de Central Longhouse Fresco in the Hof van de Paris Church is dedicated to the theme of the Sacred Heart Worship. Unlike the common type of 18th century corresponding to a fountain in de eigen stad resisting. Is toch. Dit staat gewoon verborgen. Dit is gewoon. Het is gewoon honderden, duizenden jaren. Honderden jaren wordt dit gewoon afgebeeld. Toen Columbus hier kwam, toen de Nederlandse ontdekkingsreizigers kwamen, is dit gewoon. Dit is gewoon de Amerikaan, de Indiaan wat ze aantroffen in West-Indië, de Haïtianen, de Surinamer, et cetera. Dit is wat ze aantroffen, dit is wat ze vonden en dit is wat ze dus slaven hebben gemaakt en hebben getransporteerd naar eilanden. Naar het vasteland en zo door naar Europa, naar Afrika en zo door. En het beeld is gegeven dat deze allemaal uit Afrika komen, maar dat is niet zo origineel aan het land Amerika. Tannheim, Biberach, Sint-Martin. Oh, mooi. Afrika, Asia, Amerika. Al die geveerden, gewoon ook die hoe. Precies. Het is die carnaval, veren, Braziliaans carnaval. Waar denkt u dat dat vandaan zou kunnen komen? Het is misschien omdat het van het continent, dat de cultuur is die er hoort, die er is. En die dingen worden nu. En die dingen worden nu als. En die dingen worden dus nu als. Ghetto, tak, of fucked up. Gewoon een beetje skere cultuur gezien. Terwijl dit. Eeuwenoude cultuur is. Amerika, kijk met die krokodil en die hoofddier. Olifant en. Ach, de cultuur hier is gewoon zo mooi. En het is vergeten, maar weggestopt in boeken. Die we dus nu weer hebben gevonden, die we dus tot ons hebben. Die we nu ons tot ons hebben en gewoon ten alle tijde kunnen gebruiken. Kijk hier dan, zie je Amerika? Zie ik gewoon even hoe Amerika, hoe mooi Europa. Even Azië, kijk dan, zie hoe bruin, hoe donker is. Amerikaan, de Indiaan, de originele Amerikaan, de Australiër, de Australoid, Asia Bottom, Europe Holding Cross, Afrika Turban, verder Turban, Ho, America Holding Bow,
Kan toch niet duidelijker nu? Kan toch niet duidelijker welke, wie? Afrika, Europa, Azië, Amerika, dat is. Dat je een kleur is, heeft toch gewoon niks te maken met dat je van Afrika komt. Je kan dus goed van Amerika komen, van Azië, maar vooral voor ons, voor jou als Amerikaan. Dus dat je ook een kleur hebt. We praten hier met Hemites. Dit zijn Hemites. We hebben het hier over Shemites, compleet anders. We hebben het hier over Jafet. Dit zijn Jafetites. Hem, Jafet, Shem. Misschien ook een beetje Shem. Maar dit zijn Hebrews, Israelites. Dit zijn Hemites. Dit zijn Jafetites. Kijk op. Gedoopt, geconvert. Ja, dit is gewoon echt meer dan duidelijk. Kijk deze vooral gewoon even ook zelf door Afrika, Azië, Europa, Amerika. Ja, dit kan je gewoon zo mooi doorbladeren. Dat is hartstikke mooi. Amerika, Europa, Azië, Afrika, Europa, Amerika, Europa. Afrika, kijk dan, zie je toch gewoon. Het kan toch gewoon niet duidelijker. Het kan gewoon niet duidelijker. Het kan gewoon niet duidelijker. We hebben ook mooie sigarenfiguren, die gaan we binnenkort op kijken. Het is gewoon de Duitse kerken, die begrepen gewoon dat ze natuurlijk daar ook zwartie waren. Europese mensen waren destijds ook gewoon zwarties. King James was zwartie, Stuart. En ook van Oranje waren gewoon donker. Gewoon donker, donker, donker. Maar dit is allemaal opgefokt. Dat zie je Azië, Afrika, Amerika, Europa naast elkaar. Afrika, Amerika. Kijk dan, zie je, het heeft helemaal geen fuck te maken met het continent. Amerika, wij Indianen, Afrikanen, barbaren. Dus Shemites, Hemites, Jafetites. Boom. F.A. Good Day, Enter Volume 3.